is eigenlijk gebaseerd op een heel oud nummer wat we heel lang geleden al een keer gespeeld hebben. Die, dat is een soort van werktitel, heette Vuvuzela. Lang, lang geleden hebben we die wel eens live gespeeld. Maar dat was gewoon, dat was een soort van nummer die maar niet goed kreeg. En ook de, het woord vuvuzela, wat dan soort van de catchphrase was, maar het sloeg eigenlijk nergens op. Dat was gewoon iets wat in me opkwam. Maar ik kon daar geen goede twist aan geven, waardoor dat een toffe zin werd om te zingen, of een tof woord werd om te zingen. Dus, maar daar is het ooit mee begonnen. Toen hebben we die uit de kast getrokken. Er waren een aantal dingen die samenkwamen met dit nummer. Dus één was, vinden we het altijd wel leuk om bepaalde clichés te pakken en daar een ander draai aan te geven. In dit geval de blues. Mm-hmm. En tegelijkertijd zat ik ook nog vaak in mijn hoofd te denken over dat het eigenlijk met ons als mensen heel erg goed gaat nu. Alleen op de even manier, veel mensen denken dat het heel slecht met ons gaat. Dus ik vond het geinig om dat idee te combineren met de blues. Omdat blues over het algemeen vanuit vroeger heel erg gaat over, ja, zo van de dingen die ik heb geen werk meer, ik heb geen mijn vriendin heeft me verlaten, al die dingen. Om die te gebruiken in de context met, yo, er is eigenlijk geen blues meer, omdat er valt niet veel meer te klagen of zo. Ik vond het leuk om die twee dingen te combineren. En toen hebben we eigenlijk met z'n allen een soort van hele fucked up blues gemaakt. En ik heb alle clichés gebruikt uit de bluesmuziek qua tekst. Alleen dan die op een tegenovergestelde manier gebruikt. En dat vind ik wel leuk aan hoe het nummer uiteindelijk geworden is.